moet nog even de tyfooncontrole doen. Die doet het. Doe even over. Hier de machinist van trein 1656 weer. Nou, we zijn gereed voor vertrek. Oh, ik verslik me. Dames en heren, goedemorgen. Wij rijden zo binnen op station Dordrecht. Hey, goedemiddag met Kalleman. Ik heb een vraagje. Mijn mondhoekjes ietsjes uit elkaar trekken en dan tegelijkertijd je huig spannen en ontspannen. Dus spannen en ontspannen tegelijkertijd. Je probeert een gorgelend geluid te maken terwijl je fluit. Nou, ik zal het even laten horen.